tente in de tuin. Hop, hip. Cornelia heeft de tuin in. Ze had een grut pak in de boekenbuk. Tomke, Jan en Jo, ik heb een verrassing voor je. Een verrassing? Waar dan, Cornelia? In de boekenbuk. Het meestert er wel uit, hè, Tomke. Jan en Jo helpt Tomke. Oei, wat is het krut? Wat is het, Cornelia? Ja, dat is nog een verrassing. Wacht je, dan knip ik het pak open. Kunnen wij ermee watchen, Cornelia? Je kinderen heel mooi met bootje. Zo, het papier is er al. En dan is hier de verrassing. Op het gas leidt een poede. Is dat nou de verrassing? Ineen zet Jan en Jo een plaatsje op een poede. Oh, Tomke. Sjoch, een tinte. Ja. Oh, joepie. Yes. Oh, een tinte. Maar mij weg in de tint iets en sliepen, Cornelia. Net zo haastig, Tomke. Wij moeten eerst de tent opzetten. Tje, op het plaatsje staat al hoe dat mat. Zie je hier maar een plakje in de tuin voor de tinten. Tomke en Jan en Jo rennen door de tuin. Ze vinden een mooi plak op het gas. Net Safir van het paad. Klaar? Dan zetten we hier de tentendel. 1, 2, 3. Een tenten voor Jan en Jo en Tomke. Cornelia liek het wel een tovenaar. De tenten stiet zomaar. Jan en Jo en Tomke kroepen er dadelijk zien. Oh, mooi. Wow. Ja, mooi. Wij kunnen wel even thee drinken in de tenten. Ja. Maar een lekker koekje erbij. Oh, kom, Tomke. Dan helpen wij kersens. Dan kunnen we daar mooi op zitten. Even later zitten Cornelia, Tomke en Jan en Jo thee te drinken op lekkere, zachte kersens. Ineen jaren ze... Woef, woef. Ik wil lekker in de tenten, Cornelia. Nou, dat doet er maar. Scoren is een eindje op, jongens. Een romke kinderen ik nog wel bij. En krijg dan ik een koekje? Lekker bek. Hier, Astien. De hele dag watje Tomke, Jan en Jo en Romke in de tent. De poppen en de beren maaien ook in de tent te sliepen. Ze krijgen thee uit kopjes van Jan en Jo haar theeservies. Zullen we hier vannacht echt sliepen, Tomke? Oh ja! Ja, dat is spannend. Kom maar, dan vreven we door Cornelia. Tomke, Jan en Jo en Romke draven naar Cornelia ta. Meijen wij vannacht in de tent te sliepen, Cornelia? Dat willen we zo graag. Ik pas in de tent wel op Tomke, Jan en Jo, Cornelia. Nou, doe er maar. Oh, yes! Maar eerst zal ik de mem van Jan en Jo bellen. Want die moet dat ik goed vinden vanzelfs. Dat je het zo. Het maai wel van Jan en Jo haar mem. Mooi. Cornelia zal alles goed in de gaten houden. Eerst blaast Cornelia het grote luchtbed op. Daar moeten Jan en Jo en Tomke op sliepen. Dan loeken ze de pyjama aan en kroepen in de sliepzak. Tomke zijn koer komt ik in de tenten. Lekker sliepen, Tomke, Jan en Jo en Romke. Ontmoen. Het is nacht. De maan schijnt op het tenten in de tuin. Tot Romke in zijn koer. Doch Jan en Jo en Tomke, ze sliepen als bargjes. Ineen giet de rits van de tenten een beetje omheen. 2 kraalegen sjoggen de tenten in. Giet het door het zeil op een vlier. Wat is dat? Ik jij wat. Het hoentje zet de eeren rioch doorheen. Hij harket en harket, maar alles blijft stil. Hij giet wel lezen. Dan jet er het weer. Trip, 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 trip. Giet het. Het komt zien kant uit. Er rint wat in de tenten. Daar moet ik meer van weten.
Romke stapt uit zijn koer. Heel stil sloept er naar de ingang van de tenten. Tot zijn snuit. Hij roept wat. Het is heel dichtbij. En Het steekt! Au, help! Au, au, au! Waar steekt er in mijn snuit? Au, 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 au! Romke jankt en jankt. Wat steekt? Tomke en Jan en Joe worden er wekker van. En Cornelia ik. Ze doet de slippers aan en draaft in haar nachthemd naar de tuin. Romke! Romke, stil! Bist nog heel dolgek worden? Ophouden, Romke. Du blafst de hele buurt wekker. Waarom gist ons dat een keer midden in de nacht? Foei, dat wil ik net leiden, hè? Er zit een steekbeest in de tenten, Cornelia. Een steekbeest? Au, au, mijn snuit. En waar dan? Au. Ik zie je niet. Oei, oei, oei. Wacht je, ik knip de boeslamp aan. Dan kunnen we zien wat we doen. Cornelia skient door de tenten. En dan sjoggen ze het. Oh, een stiekelbarig. Oh, hij wil bij u in de tenten sliepen. In de tenten sliepen? In mijn noor steken bedoelt zeker? Kom maar, stiekeltje. Thomas onder de bladen sliepen en net in de tenten. Cornelia, Tomke, Jannejoe en Romke rennen door de tuin. Bij een bulte bladen zet Cornelia de stiekelbarig weer del. Nou, Ik wil niet meer in de tenten sliepen. oh, bist een beetje bang worden, Tomke? Oh, wist wat? Ik kroep bij hem in de tenten. Is dat net gezellig? Ja. Oh ja, leuk. Nou is het hele tentje vol. Alleen de Cornelia haar voeten kinderen net meer bij. Die stekken nog door de rits naar boeten. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.